Ja, je bent we dan. In de zomer het dorpsfeesten. De jurywijn komt er nou aan en we zullen even zien dat we het erin nou krijgen kunnen. Met de Fries praten. Praat met Fries. En daar komt de praatpeel aan. We ben ik er zo. Ik ben Hilke en ik zie het chameleon. Maar gelukkig komt daar Jacob Jansma aan. Joet, alle vier komt even reageren van de camera. Kom op jongen, kom hier, alle vier een zoon. Jacob Jans met de zoon van het dwarfsfeesten werken hier in de klas en daar in het. Dus Jacob, Hielke Sietse van de chameleon. Hoi. Wat een geweldig feest.